Leuke just naar een video van de Friese vlogger. We rennen hier even hoe stritten, want ik moet eigenlijk even naar de supermarkt daar om wat boodschap te hebben voor de lunch straks. Dus daarom rennen we weer hetzelfde stukje dat ik zo vaak al ren. Want ja, de supermarkt zit daar, dus daar moet ik heen. Ja, wat had ik al meer te zeggen? Ja, wat wil te zeggen nou, in ieder geval. De Friese vlogger heeft een gearworking om met de gemeente Ljout. Of in ieder geval een filmcommissie voor de gemeente Ljout. Hoe de afvalbakken. Afvalbakken, dus bijvoorbeeld in je test zit. Er staan namelijk 1620 afvalbakken in Ljout. En nog is het af en toe een bende. Hoe ken dat nou toch eigenlijk? Nou, dat gaan we dus uitvinden en uitzieken. Samen met de gemeente Ljout. Zodat het misschien iets minder een bende wordt hier in Ljout. Of valt maar eerlijk gezegd, het valt ook meer wel taai, hè. Maar soms rent het ergens wel eens de spuigaten uit. Koor met schoon. Gooi je afval in de bak. Help ook mee. Dat is ook een soort van campagne. Hè? Dat is dan misschien al, hè? Die vrouw die doekt echt, die should iets lezen op straat. Ze doekt er bovenop. Zo van, dit is mijn afval. Dit ga ik voor het gooien. Nou, zou er hoe het misschien ik ben net gelijk, maar de mensen zeggen ook het zelf net gelijk voor me. Zo van, ik show wat op straat te lezen. Oh, ik doek er bovenop. Oh, denk erom. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Ja, zeker bezig. Nou, hartstikke mooi. Ik zie je ben even bezig op jouw telefoon. Ja. Wat voor zaken doe je op het telefoon? Nou, normaal even een berichtje werd me gestuurd dat ik heb een Amerikaanse hoed besteld. En die is morgen, heeft de meneer op de markt, heeft hij voor me. Nou, perfect toch? Wat wil je nog meer? Ja, ik hoef niks meer. Ik ben gezond, ik kan doen laten wat ik wil. Dus, nou toch? Ik zie je haak al een hoed op. Ja. Dus je haalt een hoed. Waarom haal je nog een hoed neder dan? Die is nog mooier, hè? Dat is een Stetson. Ja, en die ben heel moeilijk te krijgen. En die komt rechtstreeks uit Amerika. Hey, kost een procent, dan ben je er even uit, hè? Ja, toch? Nee. En is het dan een simmerhoed of een magazine? Nee, gewoon, die kan, alle seizoenen kan ik hem dragen. Nou? Ah, perfect. Maak hem. Maar als ik deze hoed zo show, die is nog net oneind. Nee, maar die gaat ook niet aan de eind. Want die wordt straks, als die andere binnen is, gaat deze in de leervet. En dan is hij weer als nieuw, hè? Ja, zeker weten. Niks mis mee. No? Maar morgen zullen we jou dus naar je hoed hier op strijden. Morgenmiddag, hè? Hij is ongeveer om 11 uur komt hij op de markt. En dan denk ik morgenmiddag dan heb ik weer de naaien op, hè? Nee. Stetson hoed met een goed merk. Is dan een ongelooflijk dure hoed? Ja, hij kost een patiënt, maar ben je er even uit, hè? Maar er zit een complete certificaat, echtheidscertificaat zit erbij. Hij wordt in de doos verstuurd. En zo heeft meneer hem ook binnengekregen. Nou, perfect hoor. Hoeveel geld hebben we dan ongeveer hoor? Tussen de 200 en de 300 euro. Maar als je wat hebben wil, dan, ik heb ervoor gespaard. Dus ik mis het dan niet. Dan ik pak gewoon mijn spaargeldje wat ik voor gespaard heb. Betaal ik de man. En ik heb de originele Stetson. Nou, blij. Ja toch? Nee, mooi hoor. Nou super, tegen dank. En een soort Willem bij de hoort. Super, komt helemaal goed. En nog een fijne dag. En geniet van het mooie weer, hè? Zullen we het doen? Oké. Zullen we het doen? Dank u wel. Hè? Ja, jou bedankt. Hè? Hoi, goed zijn. Hoi. Wat leidt hier op straat, jongens? En dames, wat is dit? Een broek? Nee, shirt. Een broek? Is het een shirt? Het is in ieder geval een S. Waar gooi je dat in model dan? Wat is dit? Kent dat net? Dat is een rotzooi. Dat gooi je gewoon op straat hier. Ze hadden wel zo de wegwerpmode, hè? Dat het al is zo snel, maar dit is wel heel snel. Dit komt uit de winkel en gelijk op straat gegooid, denk ik. Wegwerpmode, wat is dit? Zeg het. Als je, nou maakt dus eigenlijk, krijgt ze als die vrouw op dat afvalbakje, dan mag ik het opdoeken en dan mag ik het opdoeken. Dus ik een doek. Ho, bliksem. Ik mag het pakken en dan gooi ik het voort. Zo. Denk ik maar. Ho. Is dat een broek of is het inderdaad? Wat is dat eigenlijk? Nee, een shirt. Dus maar heel lange mouwen of zo. Hé? Ja, maar dit is toch... Zit bij jouw vingers, zit daar gewoon zo'n duim doorheen. Ja, oh, ik heb in Toemer erheen. Ja, ik snap hem nou. Maar dit gaat nou in de afvalbak. Maar we zijn op zoek naar een van die 620 afvalbakken die hier in de gemeente staat. Maar heel veel mensen die denken van, oh, ik zoek geen bak. Ja, zal ik even dat dus net waaien, hè? Die gaan nou op bliksem naar de dichtstbijzijnde afvalbak en dan zullen we dit dan ingooien. Ik kom er eigenlijk natuurlijk net om het shirt iets meer beter te pakken, want ik kan natuurlijk net samen in deze afvalbak klappen. Want ik kom er net om. Zo. Nou ja. Dus ik heb het mooi hierin, jongens. Eigenlijk moet ik al in een textielbak zo steken. Dit is textiel. En daar hebben we niet eens kijkt. Gadverdarre. Nou, het zit wel. Weg ermee. Wat een keer op, ja. Die man zit in een hoenderkamp. Ha, goeie meneer. Oh, zo. Je lijkt heel wat hier. Wat gebeurt je?
Ik ben de hond aan het kammen. Ik zorg het. En de rest is voor de vogeltjes. En niet aan de overkant, maar hier, want dan zijn de terrassen, die hebben de last van het haar. Dus ja, dan doe ik het hier maar. Ja, wat geniest. Ja, nou ja, ik denk van ja, dat is misschien iets wat je thuis doet, maar ik weet het niet, maar. Dus? De hoen kan, maar ik weet het niet, maar. Nee, natuurlijk niet. Dan zit je weer thuis met al die rommel. Ik ken toch ook weer niet. Maar jou denken we de voelsrommen dit wel op. Vogels rommelen het wel op. En de hond heeft geen verkeerde vlooienband of zo om. Dus dat kunnen die vogeltjes wel aan. Want het is blijken van dat ze vlooienband om hebben. En die vogels gebruiken dit hier. Dan kunnen ze vergiftigd raken of zo. Dus dat is ook niet goed. Dus met alles houden we rekening. Maar jou zit hier dus aan en toe op het zeilen en jouw hoen te kammen. Hier. Oh, jou wen hier? Ik ben hier. Oh, jij net hier, denk ik, maar. Dit is mijn huiskamer. Zo mooi als het dat is, ja. Ze vaak wel in de huiskamer van de stad. Huiskamer van de stad is het. Ja, dus daar ben ik. Ja, net op de straat, maar wel in die flatten ben ik. Ja, ik vond het toch zeer opvallend. Dus zit je met de hoen en de hoen te kammen. Maar dat doe je af en toe dan hier. Ja, af en toe doe ik het even. Want het heel mooi hier. Maar ja, op een gegeven moment moest je wel even goed burstelen, zou ik maar zeggen. En 2 keer per jaar moet er geplukt worden. Dan trekken ze al het oude haar hier eruit. Nou, dan is het weer klaar. Ja, het wordt nog niet waar, dus misschien moet er wat hier aan. Nou, daar heeft hij weinig les van, je? Dat jouwt je hem wel del. Dat is een wel eigen. En wat voor hoen is dit nou dan? Dit is een kernterrier. Een hoe? Een kernterrier. Een kernterrier? Een kernterrier, dat is de Schotse hoen. Hier in Friesland hadden de boeren stabijhoen. En in Schotland hebben de boeren dit soort hoen. Voor het oproemen van ongedierte en dat soort. Ik ben er wel volle hoentjes, hè? Ik zou ze net vaak volgens mij. Nee, ik hoef ze net zoveel. Nee. Waarom moet je dan specifiek een kernterrier, hè? Oh, dat is een goede vraag. Mijn schoolzuster die hier ook zo'n hoen, toen wie mijn vrouw er helemaal gek van. En ik ben sowieso al gek van een hoen. Ik had een hoen gehad, dus ja, die wil toen een hoen. Het maakt mij niet uit wat voor hoen het is, een hoen is. Dus ja, dan kwam deze er. Je is wel rustig. Een lief hondje, hè? Ja. Hoe heet er? Bo. Mo. Bo. B-O. Bo. Oh, Bo. Bo. Ja. Ja, je houdt me rustig. Ja. Hij is geliefd bij vriend en vijand, zeggen ze dan. Nou, super. Dan moet je nog maar even plukken. Of in ieder geval, schaven. Wat doe je? Wat kammen? Alles is al fot, joh, zo? Het is wel verwaaid. Ja, het is verwaaid en die vogels die kraaien. Dus kijk, die kraai heeft het al, zie je zo? Oh, ja, zit die kraai. Die pakt dat hier. Kist hem, ja. Die kraai, die denkt, wat is dit? Ik weet niet precies wat er mij maakt misschien. Wat? Die kraai. Is dat een kraai? Ja, een kou is het van me, maar die pakt dan, ja, ik weet net, ik denk, wat is dit? Die pakt het beeld, komen her en verder. Ja, nou ja, die maken er weer een nestje van. Nou ja, zo is de natuur weer mooi rond, toch? Ja, denk ik, en dan zit er een hinnen. Maar ja, nou is het over het zuist van de 16 het is kind wel apart geweest. Ik zou net weten waar andere mensen dat dan doen. Een hoen persoonlijk even borstelen en kammen. Want dat maar tabarren zo zitten. Thuis ook denken. Thuis? Ja, thuis gewoon op mijn stoel en dan met de hoen. Thuis zo'n... Ja, dat ook ik net. Misschien dat pad er rond in een garagebox of zo, weet ik veel. Maar in een huiskamer lijkt me sterk. Ik ga net een hoen, dus ik weet het, we vroeger gewoon een hoen, een tackle, een ruigharige tackle. Maar die lieten we plukken inderdaad. Ja, dat is dit hek. Ja. Ja, die liever dan plukken. Ja, ik had geen idee. Ja, ik vind het beter dan dat we het, ja, misschien hier in een tuin en dat we gewoon achter in de tuin dienen. Ja. Nou, ik heb geen idee. Ik dacht het al jaren zo. Je had nooit commentaar Ik aan. wil die but ik wel even maar is er nog in of net? Nou, ik weet net dat er vol goeds van komt. Proberen. Waarom is dat raar? Ja, Ah, dat is heel zacht hier, jong. We zijn Sjen. wat gebeurt er, jong? Hetzelfde. Hier. Wat is dat voor een hoen? Dat is voor een hoen. Ik kijk net samen op in Holland, man. Ja, waarom net? Het gaat er best wel. Ja? Mag ik dit doen? Ja, Welke kant dan? Mag ik het nou welke kant? dat maakt het niks uit. Kijk, vergeet me, jongen. Dat zie je, man. Nee. Nee, als je me hier zit in de waar. Ik ga het kamp, hè. Ik kan het nooit doen. Ik weet net, ik vind het net echt een geweldige methode, mag ik eerlijk zeggen.
En ik doe het leven thuis. Dat is gelijk. Nou, best. Dank u wel, hè. Nou. Oh ja, Bo weer, hè, Bo. Nou, Bo. Maak ik Bo nog een aai aan? Zeker. Oké. Daar houdt Bo van. Ja, ik zie het, ja. Nou, leef hondje. Hè? Mooi hondje, zo. Nou, hey, goeie reis. Ja, dank u wel. Ja, je hebt ook nog een vol plukplezier. Veel succes. Ja, dank u wel. Dank u wel. Kom goed. Kom goed. Nou, dank u wel, hè. Moet je hè. Hoi. Ja, het wel. Hoi. Nou, dit ik van tevoren ik betekent dat ik nog een hoen bastelt om hier in de helje zo. Maar hey, hè? Je moet een altijd even van nieuwe dingen. Dat houdt je brein ook weer goed. Nee, ik roep wat maar. Ah, goeie, mag ik iemand vragen? Haar wel. Ja, haar wel, maar die net. Doe drinkst Fernandes ook wel. Wat voor smaak is dit? Kers en kers. Want Fernandes is wel vrij naar drinken, had ik het idee. Wat vind je nog zo lekker, hoor? Dat weet ik niet. Het is haar drinken. Oh, dus je drinkt eigenlijk die drinken nog op? Ja, ik vond het niet zo lekker. Oh nee, waarom net dan? Ja, het is te zoet. Dus zwier drinken. Ja. Praat je met Fries? Nee. Nee. Maar hoe versteest het wel? Ja, een beetje. En het wordt hartstikke mooi waar. Ik vind het mooi in het wiet. Wat game je het van? Zometeen weer naar school. Ja, we hebben tussenuur. Wat voor vakken staan er nog op het programma? Natuurkunde. Natuurkunde. Vind je dat leuk? Nee, echt niet. Nee, Oh, nieuwsgierig toch? Interessant. nee. Echt net. Maar het is wanneer is het vakantie? Dus ik had vakantie op denken. Net vakantie of ben ik de vis te betierd? Ja, een maandje nog. Helaas. Helaas. Had je een vakantieplan dan net? Nee. Ja, met haar op vakantie. Ja. En waar zal de reis dan heen gaan? Waar gaan we heen? Naar Utrecht. Naar Utrecht. Utrecht, naar de stad? Ja, volgens mij wel. Ik weet het niet. Nee. Wat is in Utrecht te beleven dan? Weet ik ook niet. Naar een camping. Een camping in Utrecht. Ja, naar een camping. En u? Ik zit in Engeland. Oh, wat leuk. Ja. Ja. Ja, hartstikke leuk. Ja, nee, ik vlieg naar Manchester daar. Oh, ja. Ja, als Utrecht. Ja. Was je in Engeland geweest? Nee, nog nooit. Zoals we naar Engeland al willen? Ja, naar Londen. Is dat... Ja, dat is een Engeland. Londen is in Engeland. Ja, Londen, ja zeker. Ja, dat is de hoofdstad van Engeland. Ja, ja wat spreekt hij daarin noemen? Dat weet ik eigenlijk niet. Gewoon mooi. Ja, mooi grote stad. Ik ben vorig jaar geweest. Weer echt fantastisch. Ja, echt weer. Ja. Ja, leuk. Ik heb die heel goed van mij daar. Ja, dat zal wel, ja. Heel veel dingetjes die je niet hier hebt. Nee, dat is een hele goede analyse dit. Ja, klopt. Ja. Nou, super, hè, dankjewel. Nou, ontjen hè. En nog een fijne dag hoor, hè. Nog voor de dag. Ontjen, hoi. Wat voor ijskool ga je ook, vraag je mij? Citroen. Is het citroensmaak? Ja, Dat is wel, is dat niet een beetje zuur? valt best wel mee. Valt wel mee. Ja, of hou je juist van zuur? Dat kan ook, hè? Zuur is beter dan zoet, vind ik. Oh ja, maar ja, er zit ook wel wat zoetheid in zitten, denk ik. Wel een beetje. Het is niet alleen maar zuur. Het is ook zoet. En wat deed je nou beslist om een ijskool te nemen? Het is lekker weer. En ik had zin in ijs. Dus ja. Klinkt logisch. Ja. Hele logische redenering dit. Ja, Nou, geniet ervan. bedankt. Is goed? Nou, tot ziens. Tot ziens. Hoi. Sjen, dit is een mooie motor, jongen. Sjen. Dit is mooi. Alweer een brommer. Hallo, mag ik je wat vragen? Wat hij een brommer of een scooter? Wat is dit? Een brommer. Is het een brommer of een motor, bedoel ik? Sorry, ik zei het verkeerd. Oké. Wat hij een mooie brommer dan? Cool. Waarom vind je dit zo'n mooi brommer? Weet ik net. Ja, ik kom net zo vaak voor. Nee, dat is weer een crossbrommer dan net. Ja, denk ik. Je weet het net. Nee, het is gewoon een brommer, ja. Ik denk net zo snel, ja. Oh nee? Nee. Wat is net zo snel dan? 44, misschien 50. Was het net snel of ken ik gewoon niet? Net kan ik nog geen motorreviews. Nee, want feitelijk meest vond ik wel maximaal iets van 44 op zo'n ding of zo. Maar ik net sneller. Maar was nou al zo'n brommer? Was dan letterlijk een motorrijbewijs aan? Ja, ik ben straks bezig met motor, ja. En was het zo'nzelfde soort van crossmotor of juist meer wat een model? Ja, een supermotor. Sorry, en? Een supermotor.
Supermotor, dat is een beetje van alle superbikes, moest een racemotor of zo? Ja, het is een beetje lijkt het op Said, maar dan ja, sneller. Ja, nou, een mooi ding hè? Dank u wel. Geniet ervan joh, mooi waar, mooi brommerwaar. Ja, nog even een rondje rijden. Ja, Is het nou weer fort of... ja ik ga die kant weer op. Oké, want anders kunnen we even jaren hoe het rent. Hè? Dan kunnen we het gloed nog even jaren. Ah, je doet het net zo goed, ja? Nee, dat is net goed. Nou, ik ben benijd. Nou ben ik benijd. Ja. Nou, daar gaat hij hoor. Maar als ik een kickstart, dan weet ik gewoon automatisch. Ja, de accu is leeg, dus ik moet hem kickstarten. Accu leeg, ja. Hij bij. Net zo goed. Nee, net zo leuk, maar dat mag ik niks zo doen. Hier rent mooi toch? Hier rent dan een klokje. Prima. Ja, toch? Ja. Dikke 50 RX Apollo. Nou, mooi brommetje hè? Daar kan je tussen komen. Nou ja, logisch, letterlijk natuurlijk, maar nou, daar gaat hij. Ja, hetzelfde hè? Hoi. Nou, een brommer. Ja, het is echt net heel veel bijzonders. Hallo meneer. Hoi. Mag ik je wat vragen? Ja. Oh, ben je een muzikant? Yes. En kom je weer dan voor het festival wat je dit weekend is, Into the Grave? Zeker. Vrijwilliger. Of vrijwilliger? Ja. Maar vrijwillige drummer of... Ja, nee, alleen vandaag. Weekend ben ik gewoon weekend op. Dus ja. Dus je bent echt vrijwilliger bij Into the Grave, je bouwt het op of zo? Ja, meegeholpen met de eerste dag opbouw. En dit hele weekend gewoon lekker helpen op de stage. Dus wel zin in. Want als ik u zo hoor, dan denk ik van u komt misschien ergens anders vandaan dan hier of... Ja, andere kant van de afsluitdijk. Dus gewoon Noord-Holland. Is het nou een mooi festival, Into the Grave? Ja, zeker. Ja, het gaat al jaren gewoon... nou ja, grote acts hebben ze er ook. Het is gewoon super goed verzorgd, altijd schoon. Fijne plaats, goede bands, ja. Zeker. Ja, want eerst was het natuurlijk Into the Grave. Het is vernoemd volgens mij naar het Oldenhoofse kerkhof, hè, daar bij de Oldenhof. Maar nu is het toch ergens anders geloof ik, toch? Ja, ja, omdat er heel veel te doen is in Leeuwarden. Eigenlijk, ja, dan hadden ze geen plaats meer voor Into the Grave. Maar ja, ik vind het prima zolang het doorgaat. Nou, ja, dat is ook een instelling. Ja. Maar hoe is die nieuwe plek dan? Ja, wat is het? Het is... het lijkt iets kleiner. Het lijkt iets kleiner. Maar ja, we hebben geen bomen, geen schaduw. Maar ik vind het een prima locatie. Het is niet midden in de stad. Het is niet Oldhoven, maar het is goed genoeg. Nou, het wordt, wat u zegt inderdaad geen schaduw. Het wordt het komende weekend toch wel warmpjes geloof ik. Ja, 30 graden hoor ik morgen. Ik denk, nou man. Is dat een goed metal temperatuurtje? Of, Nou, het smelt wel hè. Ja. Ja, nee. Ik denk het wel. Gaat wel goed komen. En is er nog een favoriete band waar je echt voor komt dit weekend of dat niet per se? Oeh, ja, Wasp. Zeker wel. Zeker wel. Ja, en ja, laatst, ja, ik denk Wasp. Zeker wel. Ik ben er niet heel bekend mee. Wat voor soort metal is dat dan? Een beetje ethisch hair metal, gewoon glam metal. Dus heel veel ja, tight leather pants en heel veel pruiken en heel veel opgetist haar en heel veel haarlak. Nou, je hebt gewoon maar geen pruik nodig. Nee toch? Nou, super, heel veel plezier dit weekend. Ja, dankjewel. Nou, jullie ook nog voor de rest. Ja, dankjewel. Het gaat goed komen. Maar ik dacht van, ja, drummer, ik ben vrijwilliger. Ik val ergens in, misschien als drummer, maar... Ja, nee, vandaag nog even een gig spelen in de Neushoorn. En dan morgen gewoon knallen op het festival. Gewoon helpen, dus gaat leuk worden. Oh, leuk man. Veel plezier dit weekend. Dankjewel. Jullie ook. Ja, dankjewel, komt goed. Hey, tot ziens. Hoi. Nou, dan maar naar de winkel, dat denk ik al net. Hartstikke leuk je me zeggen. Dit is een video van de Friese Vlogger. Vond het leuk dan toen omheen. Moest meer abonneren op dit kanaal en dan tot ziens. Dat gaat AI niet. Dat gaat AI niet herkennen, hè? Nee, dat je de AI niet herkennen, helaas. Geweldig.